Slachtoffers moeten een sterkere positie krijgen in de rechtszaal. Dat wil de Europese Commissie. Dan kan je onder andere denken aan een nieuwe wet die verdachten verplicht aanwezig te zijn in de rechtszaal als het slachtoffer spreekt. En met dat spreekrecht te beginnen toch even, Kelly. Denk je dat het goed is dat dat verplicht wordt? Want nu in Nederland is er wel een wet aangenomen die dat regelt, maar in de praktijk is dat nu nog niet het geval. Denk je dat dat terecht zou zijn? Ja, ik denk dat het een hele goede set zou zijn. Ik denk dat er vaak in de rechtbank, maar ook bij politie, vaak wordt gekeken toch naar de dader en dat de slachtoffers, ook al doen we daarvoor, toch niet altijd helemaal zich kunnen uiten hoe ze zouden willen. Ik heb natuurlijk zelf ook mijn spreekrecht mogen uitoefenen. En ik vond het ook heel belangrijk dat de dader daar aanwezig was en dat ik die kon aankijken. Je hebt dat ook gezegd, hè? Van ik wil dat je me aankijkt. Wat maakte dat dat voor jou belangrijk was? Dat hij daar was en dat hij jou ook echt aankeek? Nou, vooral dat zij konden voelen. Hopelijk konden voelen, want uiteindelijk als je zulke daden kan plegen, dan moet je je bijna afvragen of ze dat wel kunnen voelen. Mm-hmm. Maar dat zij toch iets van jouw emotie of jouw gevoel of jouw boosheid, dat je dat kan overdragen. En dat vond ik heel belangrijk. Dus ik vind het absoluut een hele goede set dat dit een mogelijkheid moet kunnen zijn. Misschien wil niet iedereen het en die optie moet er ook kunnen zijn. Dat je als slachtoffer zegt, daar heb ik geen behoefte aan. Nee, absoluut. Maar dat je in ieder geval de verdachte verplicht dat als een slachtoffer dat wil, dit wil, dat hij er dan ook is. Heel gek misschien, maar ik had bij dit idee van dat al lang zo geregeld was erop. Dat is dus helemaal nog niet zo. Zijn we dan toch wel erg achtergebleven in de rechten van het slachtoffer in die rechtszaal? Ik denk dat de rechten van het slachtoffer inderdaad nog veel beter vertegenwoordigd kunnen worden. Mm-hmm. En volgens mij is het spreekrecht inderdaad nog maar een aantal jaren. En het feit dat een dader daar of een verdachte daarbij moet zijn, vind ik ook een hele goede zaak. Wat Kelly inderdaad zegt, om het aan te horen. En wat mij betreft mogen ze het zelfs zover doortrekken dat hij ook aanwezig moet zijn bij de uitspraak. Want dat is ook altijd wel een moment. En heel veel verdachten zijn daar ook niet aanwezig. En dat is juist om te horen wat de rechter, hoe die geoordeeld heeft. Ik heb het meegemaakt in de zaak van Utrechtse serieverkrachter een aantal jaren terug. En toen was er een bevel medebrenging om de verdachte ook bij de uitspraak aanwezig te hebben. Oké. Want dat kan een rechter dus wel beslissen, dat moet. Maar dat is dus niet in alle gevallen. Dat is niet altijd zo, nee. En jij zou dat wel door willen. Zou je dat een goed idee vinden? Ja, zeker. De aanloop naar een rechtbank kan heel lang duren met heel veel proforma-zittingen. Maar op het moment dat het inhoudelijk gaat worden en ze echt de zaak gaan behandelen, dan vind ik het ook heel belangrijk dat een dader daar altijd bij aanwezig is van begin tot eind. Nee, de Europese Commissie stelt nog wel een aantal dingen voor. Ook bijvoorbeeld dat slachtoffers het recht moeten krijgen om zelf een beslissing aan te vechten. Dus zelf in hoger beroep te gaan en dat ze dus niet daarvoor afhankelijk zijn van het Openbaar Ministerie. Oud-regisseur Rob Boom, hoe denk je daarover? Dat is best wel een verandering. Ik heb vanmiddag even gelezen. Dat weet ik eigenlijk niet of dat een goed idee is. Volgens mij zou wel een goed idee zijn, denk ik, dat een slachtoffer wat meer rechten krijgt. Maar of die nou helemaal zelfstandig dat kan gaan doen, dat weet ik niet. Waar zit je twijfel dan? Nou mensen, het heeft toch een hele juridische grondslag natuurlijk. En ik denk dat daar wel zo'n slachtoffer moet er wel degelijk ook bijgestaan worden door een advocaat dan, denk ik. Dan zou het wellicht kunnen. Mm-hmm. Maar verder lijkt het me best nog wel een hele ingewikkelde procedure. Ja.